Nou, hier begint het oude bos. Dat is... Oké. Ah, dat zie je en voel je ook wel, hè? Want deze eiken, Precies. dat zijn natuurlijk majestueuze dingen. Hé! Jezus, er viel gewoon een hele dikke tak uit die boom. Gelukkig niet op Je jullie moet het er ook hoofd. niet over hebben. Dan krijg je dit soort dingen. Nee, maar echt een hele dikke, Ja, hè? een hele dikke. Als je die bomen begint uit te schelden, beginnen ze te grommen en zo. En dan... Nee, dat was niet mis. Als je die op je hoofd kreeg, dan... Jee, oké. Ja, dat is Durven met jullie een... nog? Zeker. Maar dat is dus met een oud bos. Daar komt af en toe wat omlaag. Ja, zeker. Godsie, knotsie. Iets ten noorden ligt het Mantingerbos. Aan de rand van dit bos zijn veel Drentse braamsoorten te vinden. Maar eerst nemen we links een afslag het bijzondere oerbos in. We maken een verhaal over bramen. Ja. Maar eerst, begrijp ik, moet er iets gezegd worden over dit bos. Ja, dit eeuwenoude bos, het Mantingerbos. Ja. Het Mantingerbos is een oud bos. Een van de oudste bosrestanten die we hebben in ons land. Met een heel typische Drentse signatuur, een Drents uiterlijk. Wat je hier hebt, en daar staan we in, is een hulstbos. In Nederland zijn de bossen zijn loofverliezend. Hè? In de winter zijn ze kaal. Maar dit bos is in de winter groen. Ik sta je in een oud oerbosrestant. Waarbij de bomen natuurlijk Veel jonger van zijn. 10 tot 100 jaar zijn misschien. Precies, misschien 200 jaar. Maar die bodem, hoe oud zou die dan zijn? Millennia. Oh ja? Millennia, ja. En Maar deze enorme hoge hulsten, dat is ook echt typisch voor, voor Ja. Drentse bossen. Ja. Want dit wat we hier zien, is dit dan hulst? Ja. Dit is een hulst. Ja, dat is heel... Eigenlijk al de bomen waar je zo tegenaan kijkt, waar niks onder staat. Ja. Het is echt helemaal kaal. Ja. Dat is allemaal hulst. En er groeit ook gewoon niks onder, want zomer en winter is het hier donker. Uit het donkerte van het oude oerbos naar het licht. En aan de rand staat gelijk een heel specifieke braamsoort. Het leuke van de bramen is dat je dus ook bramen hebt die typisch zijn voor dit soort oude bosrestantjes. En de braam die je hier ziet, dat heet sierlijke woudbraam met die mooie punten eraan, zo, zoals je hier ziet. Die hier ook staat. Ja, die hier ook staat. Ja. Deze hele bladlood zit helemaal vol met klieren en hele kleine stekeltjes. Als je dit zou voelen, dat voelt echt als schuurpapier. Dat is echt helemaal niet... Dat is niet fijn. Nee. Dus, En is dat heel anders dan bij weer andere bramen? ja, dat is heel anders bij andere braamsoorten. Deze soort heeft ook helemaal niet de neiging om de lucht in te gaan, zoals andere bramen soms wel doen. Die blijft in dit soort oude bossen een soort van heel kwarrig, een beetje zo in die ondergroei zitten. En als er dan een gat valt, omdat er bijvoorbeeld een boom te oud wordt en omvalt, of als er een storm komt, dan weten deze bramen vrij snel dat gat op te vullen. Is het nou zo dat wij in Nederland een soort haat-liefde verhouding hebben met de braam? Natuurlijk, bramen, lekker smullen, eten, plukken. Absoluut. Maar de meeste mensen hebben zoiets, bramen en woekeren en gedoe. Stikstof en daardoor gaan ze heel hard groeien en dat verhaal. Ja, dat klopt. Dat is het algemene beeld. Bramen en brandnetels, allitereert lekker. Ja. Maar We zien ze hier ook samen staan. Maar eigenlijk is er niet echt een één-op-één relatie. Je hebt bramen die het heel goed, die zich veel meer thuis voelen bij juist hele schrale plekken. En andere bramen die kunnen wel wat meer rijk hebben. Maar er zijn ook onderzoeken geweest waaruit als je te veel stikstof opgooit, dat ze verdwijnen. Dus het is echt niet zo simpel als... Maar waarom heeft de braam bij veel mensen toch wel een iets wat slechte naam? Feitelijk is het een stadium tussen grasland en bos. Feitelijk wil alles in Nederland naar bos. Als je minder gaat beheren, dan zal er altijd een stadium tussen komen met bramen. Maar bramen gaan natuurlijk niet heel lekker samen met wandelen of met bosflora bijvoorbeeld, hè? Ja. Met pieterpeuterige bosflora, dat gaat ook niet goed. Bosanemoontjes, Bijvoorbeeld. dingetjes. Maar dus is het dan terecht als we een beetje veel mensen een beetje een hekel hebben aan bramen? Of? Nou, ik zou zeggen van niet. 220 soorten in ons land, ruim. Zoveel? 220 soorten bramen. We zijn echt de hotspot van de biodiversiteit van bramen in West-Europa. En Nederland maakt daar onderdeel van uit. Ja. Dus bramen horen echt bij ons land. En we hebben er veel van. Dus het is in zichzelf ook al biodiversiteit.
Wat we hier hebben is slanghumusbraam. Slanghumusbraam. Dat is een soort van het noorden van het land. Dat is de braam, die donkergroene die hier overal tussen zit. Deze heeft bijna geen stekeltjes, heel af en toe een klein rood stekeltje. Die voel je ook weer de klieren erop zitten. En de slanghumusbraam, algemene soort? Of, in Noord-Nederland is het een algemene soort in wallen en bossen. Wat je ziet is dat die hele bloeiwijze extreem zigzagt. Oh ja, gaat hier de hoek om? Ja, gaat hier de hoek om. Overal waar er een blad aan zit, gaat hij de hoek om. Ja. Overal waar de zijtak aan zit, als een slang. Allemaal van die teruggerichte stekels. Die stekels die wijzen naar de grond toe. Zo klimt hij makkelijk. Feitelijk heeft hij tegenvraat, stekels zijn tegenvraat, maar ook een klimmanier. Door die stekels omlaag kan hij zichzelf vasthouden? Precies, klimt hij feitelijk naar boven. Hè? Oh, ja. Goh. De bramen dragen nu geen vrucht, maar rond augustus moet je bij deze struiken zijn. Dit is een van de algemeenste soorten van Nederland. En ik vind dat deze ook de lekkerste vruchten heeft. Ja. En hij heet in het Latijn Rubus gratus. En gratus betekent lekker. Zoet en lekker. Zoete haarbraam. Zoete haarbraam. Als je naar het verspreidingsbeeld van zoete haarbraam kijkt in Nederland, staat hij overal waar van nature bramen voorkomen. Dus hier hoef je niet speciaal voor naar Drenthe? Nee.